De veiligheidsregio is tevreden over het verrichten van een grote rampenoefening op de Waardzee met de KNRM. De waard oefenen in verband met de komende tallship races op 3 juli. Het gaat om een oefening waarbij het een tallship onder de groenroem weer. De mensen die daarbij verwoenen rekken, moesten zo gauw als mogelijk van boord. Dat slagen over het algemeen goed. De eerste stap voor het grote Zinnenpark op het Ameland is zetten. De gemeente van het eiland had instemd met het Vleenveld bij Ballem als locatie. De gemeente wil 2,6 miljoen euro in het project steken. Er komen goed 24.000 zonnepanelen te staan. Die moeten goed 20% van de elektriciteit van het Ameland opwekken. Het Grijfkistenfabriek van Burgum wordt op hetzelfde plak op een ei opbouwd. Het fabriek baande 1 januari volslijn af. Na de zomervakantie zal de bouw beginnen. Aan het eind van dit jaar moet het fabriek dan klaar wezen. In Park Vijversburg bij Tietjerk wordt van de middag de eerste peelslijn voor een nieuw paviljoen. Dat komt bij de bestaande villa. De bouw van het paviljoen maakt deel uit van een uitbreidingsplan van het park. Het wordt 2 keer zo groot. De uitvoering kost het haast 6 miljoen euro. Het werk moet eind dit jaar klaar wezen. Joen en vannacht is het wisselend bewolken. Het bleef droog bij 9 graden. De wind is zwak ontmatig uit het noordwesten en noordesten. Morgen zinneskin waar bij 18 graden. Dan is de wind zwak ontmatig en komt uit noordelijke richting.